Goedenavond. Welkom op het webinar van de KPB ISA van 17 september 2024. Blij dat jullie ook weer grote getallen hebben ingeschreven. Er waren 164 inschrijvingen, dat is echt fantastisch. Vanavond zijn we met Menno Kluiters. Die heeft een verhaal over het boomfalen na een cycloon in Nieuw-Zeeland. Een ontzettend interessant verhaal. Voordat we naar Menno gaan, hebben we eerst een paar mededelingen van Jan-Willem de Groot. Van het bestuur en ga je gang. Dankjewel Ruben voor deze introductie en fijn Menno dat je er bent. Namens het bestuur van de KPB ISA ook iedereen van harte welkom. Fijn dat we weer met zoveel mensen zijn ingelogd voor dit webinar. Eigenlijk twee mededelingen. Enerzijds wil ik jullie allemaal erop attent maken dat er een vacature open staat voor voorzitter van onze prachtige vereniging. Op dit moment, zoals jullie weten, is Henk Wenner interim voorzitter. En wij willen jullie vragen om in overweging te nemen om je kandidaat te stellen voor voorzitter van de KPB ISA. Heb je interesse, neem dan contact op met het secretariaat of met Henk zelf om hem te bevragen wat het allemaal inhoudt. Praktisch voor vanavond zit ik hier achter de chat. Ruben zal zo dadelijk met Menno in gesprek gaan. Menno zal een verhaal vertellen. En op het moment dat er vragen over zijn, dan kan dat na afloop, maar tussendoor mag je ook zeker vragen stellen. En dan zullen we af en toe inbreken en die vraag stellen. En ik wens je allemaal een hele mooie webinar toe. En dan is weer het woord aan jou, Ruben. Mooi, daar gaan we. Menno, welkom. Dankjewel. Jij woont niet meer in Nederland? Nee. Hoe kom je hier vanavond terecht? ik was toevallig uitgenodigd om te spreken. Voor de Engelse boomverzorgingsvereniging. En omdat het zo dichtbij ligt, kom ik hier even naartoe om bij te kletsen met mijn ouders. Want dat was alweer 5 jaar geleden. Zo, ja. Tijd vliegt. Absoluut, ja. Nou, we zijn benieuwd naar je presentatie. Goed, ik ben Menno Kluiters. Ik kom uit Pijnakker, vlakbij Delft. En ik heb toen de tijd in Velp heb ik bos- en natuurbeheer gestudeerd. En zodoende kwam ik boomverzorging in aanraking. En dat vond ik wel wat. Later in 2004 ben ik naar Nieuw-Zeeland verhuisd. Kwam ik nog vrij regelmatig in Nederland. En ik heb zelfs een keer de klimkampioens hebben gewonnen voor de KPB. Dus je zit gewoon een ex-Nederlands kampioen. Ja, 2008. 2008. Dus ik heb de KPB in Amerika mogen representeren. Wat een hartstikke leuke ervaring was. Ik heb verschillende landen door de wereld gewerkt. Allerlei leuke ervaringen meegemaakt. En ik heb me verder opgeschoold in Nieuw-Zeeland en tegenwoordig ik klim nog steeds, maar met name ben ik een boomtechnisch adviseur. Goed, genoeg over mij. Dit is het verhaal wat ik wil hebben. Dus Cyclone Gabriel, wat mijn regio raakte. En dat was nogal de impact was enorm. Een paar dingen wat we over hebben, de gevolgen van de cycloon, hoe dat zo'n beetje in elkaar zat, de verschillende vormen van erosie en dan uiteraard de uitwerking op de bomen. Deze foto die je hier ziet, dat is een picknicktafel. De bankjes zitten ergens onder het slip. Dit is een van de recreatiegebieden. Goed. Dit is Nieuw-Zeeland. En je ziet hier uitgelicht Gisborne. En dat is de regio waar ik woon. En dat is op het Noordereiland. Het moeilijkste bereiken gedeelte, laat maar zeggen. En als je dat in perspectief wil zien, van Gisborne naar Auckland met de auto, dat is 7 uur rijden. En waar ligt Auckland ongeveer? Dat ligt in het noorden daar. En als je verder naar het zuiden gaat, dan zie je Wellington.
Dat is ook 7 uur rijden. Dus het is een heel groot land. 8 keer zo groot als Nederland. Klimatologisch zou je de bonen van het Zuidereiland zou je met Schotland kunnen vergelijken. En dan het middenstuk zo'n beetje zoals wat wij dat meemaken. En dan waar ik woonde zit je god meer een soort van Zuid-Frankrijk. Goed. Cyclone Gabriel. dat is goed, een goede 16 maanden geleden alweer. En we hadden tot 60 centimeter of 600 millimeter neerslag binnen 48 uur. Die cycloon, ik ga even terug. Die cycloon die draaide rondom en we kregen eigenlijk heel weinig weer. Maar voor 2 dagen lang zat het oog van die cycloon die hing boven onze regio. Wat bedoel je? We kregen heel weinig weer. Dat betekent Heel weinig regen. Wind. Lage windsnelheid, maar krankzinnige hoeveelheden regen. Lage windsnelheden, maar heel veel regen. Voor 48 uur, het bleef maar regenen. En zodoende heel veel aardverschuivingen. Je ziet het fotootje hierachter, zie je achterin onder de horizon, zie je al die lichtere plekken. En dat zijn allemaal aardverschuivingen. En dit is vrij typisch het land, hoe het binnenland eruit ziet. Maar waar bestaan die bergen, heuvels uit? Is dat kalkzandsteen of is het zand? Of is het... Daar kom ik zo op. Het is heel heuvelachtig terrein. Ja. En tektonisch wordt dat nog steeds omhoog gedrukt. Goed, dit is een close-up van van de regio. En Landcare Research, dat is een regeringsinstitutie, die daar een kaart van heeft gemaakt. En hoe dat land optimaal gebruikt zou kunnen worden. En dan zie je links zie je de kleurtjes en dan Land Use Capability Class 1. Dat is heel vlak. Rijke grond waar je heel makkelijk kan verbouwen. Maar aan de andere kant dan heb je Land Use Capability Class 8. En dat is nogal onherbergzaam. Nou, dan zie je onze regio, dat met name klasse 6 en 7 is. En dan zeggen ze dat dat geschikt is voor begrazing en bosbouw. Mits er sprake is van intensief grondbeheer, bodembeheer. Ja. Wat moet ik me voorstellen bij intensief bodembeheer? Erosiebestrijdend. Ja, zoveel mogelijk erosiebestrijdend. Voorkomen van overbegrazing en over... Niet zozeer over begrazing. Omdat het zo heuvelachtig is, bepaalde gebieden daarvan is het heel erg steil. En dat je dan een storm zoals dit zou krijgen, dat het allemaal wegslipt. En dat je in zulke soort gebieden met name bomen plant, omdat tegen te gaan, of een heel zoveel mogelijk te minimaliseren. Ja. Goed. Deze foto die verklaart heel goed hoe dat eruit ziet. We hebben dus heel erg steil heuvelachtig terrein. En in mijn regio is het leem. Verder op de kust is het grauwakken. En daarboven is een laag grond. En door die tektonische opdruk zijn er dus die hellingen waar dus die grond bovenop het leem zit. En als dat dan dus zoveel regen opkomt dat de grond zo zwaar wordt dat het in principe over die leemlaag heen glijdt. Of zelfs soms dat er... vlak boven de leemlaag een ondergrondstroompje
ontwikkeld. En zodoende dat je een hele lange aardverschuiving krijgt, een hele lange dunne aardverschuiving wat naar beneden toe loopt. Zit er nog rots onder? Of zijn het echt gewoon bergen van klei en leem? Het is klei en leem, ja. En ja, het leem, het is heel erg brokkelig, hè? Het is niet super, super hard. Nee. En daar groeien dus de bomen in. We gaan over verschillende soorten erosie hebben. Fluviale erosie. Dit plaatje, je kan aan de linkerkant kan je de beschoeiing zien. De beschoeiing liep in deze richting. Ik sta op een brug toen ik deze foto heb genomen. En de beschoeiing is weggeslagen. En ja. Zodoende... Deze lijn liep zo door? Zo? Dus dat, ja, deze lijn liep gewoon door. Ja, precies. En dat is door de regen, of door de stroming is dat weggeslagen. En nadat dat is weggeslagen, is al de grond, al de bodem daar is ook allemaal weg, is weggespoeld. En zodoende dat deze boom, het wortelstelsel, ondermijnd wordt en dan omkukelt. Deze staat dus nog. Dit is een Araucaria columnaris. Deze komt uit Nieuw-Caledonië. En dat is wel een leuk feitje dat deze bomen, die staan nooit recht. Ze zijn nooit super recht. Die staan altijd, die leunen altijd. En die leunen altijd naar de evenaar. En dus ze hebben komen dus uit het zuidelijk halfrond, maar ze hebben ze op het noordelijk halfrond geplant en dan staan leunen ze naar het zuiden. Apart, hè? En zo doen we dus dat die bomen dus in de rivier terecht kunnen komen. Met allerlei gevolgen van dien. Dus nog een plaatje, close-up. Ja, dat is nogal dramatisch. Ik heb de formule van Matek heb ik gedaan, de hoogte van dimensie en de minimum root plate dimension. En die wortelplaat is groot genoeg. Ja. Dus de andere slipafzetting. Dus een paar recreatieparken wat ik nu laat zien. Je zit achter die rij bomen. Daar is de rivier en die brak dus uit en dan daardoor dat het water wat stroomt langzamer stroomt en dat het slip wat in het water zit zodoende de kans krijgt om zichzelf af te zetten. Ja, en dat is net als in Nederland, dat is het afslipbare gedeelte. Dat zijn dus hele kleine kleideeltjes. Ja. Ja, dus dit wordt absoluut. Één kogelharde koek, ja. Die echt alles afsluit. Ja, inderdaad. Dus daar komt dus geen zuurstof doorheen. En, gaan die bomen overstuur? Gaan het dood? Er zijn er een heleboel dood, ja. Daar kom ik zo op. Dit is in hetzelfde park. Dit is een stukje met inheemse bomen. En... de vorige foto, die vlakte, dus je die 20, tussen de 20 en 30 centimeter slip afzetting hebt. En in dit stukje was 40. Deze foto waren vrijwel direct na de storm genomen, althans toen het droog was. Nu de onderbegroeiing, de kleinere struiken en zo meer, die zijn vrijwel allemaal dood. En een paar van die grotere bomen... dat ze inderdaad al dood zijn en of staan te kwijnen. Ze hebben een gedeelte van het slip hebben ze weggehaald. Maar ja, dan komt er een graafmachine aan te passen en dat is ook niet ideaal. Nee. Over graafmachines gesproken. Dit is een kampeerterrein. Wat de gemeente bezit is.
En ze zei, joh, Menno, wil je gaan kijken? Ik was door de gemeente gevraagd om te gaan kijken. En normaliter is dat een uur rijden. Maar de brug is weggeslagen. Dus om daar nu naartoe te komen, is het 2 uur en een kwartier rijden. En dan moet je nog naar huis. Maar goed, ik kom daar dus aan en dan tref ik dit aan. En dit is al 3 maanden nadat de cycloon voorbij kwam. En ze hebben dus het slip hebben ze allemaal weggehaald tot op het originele niveau. Maar dat, en deze, dat was zoveel slip. En dat kun je op deze foto zien. 4 meter slip in bepaalde plaatsen wat afgezet is. En je kan er 2 bomen zien in de voorgrond op allebei de foto's. Dat de onderste takken daar allemaal zijn afgeslagen door stammen hout in het water wat daar tegenaan is geslagen. En ja, je kan de modder nog zien of het slip nog zien wat op de stam zit. En links kan je nog wat kleine fijne takjes wat er bovenin zit. En ik was daar laatst, kwam nog een keer en zo is het nu. Het zijn een paar verschillende terrassen, het zijn 3 verschillende terrassen. De bovenste was niet overstroomd, maar de onderste 2 wel. De rechter, dat is dus de erge met de 4 meter slip. En dan kan je zien dat het loof van de meeste van die bomen, dat die allemaal dood zijn. Nou ja, dat is natuurlijk wel te verwachten. 4 meter slip voor 3 maanden. En dan rijden ze met zware grasmachines overheen. Verre van ideaal. Er zijn er nog een paar in leven, maar die staan vlak langs de rivier. En omdat de stroming daar zo snel was, is dat slip daar nooit afgezet. Dus dat heeft maar een paar dagen onder water gestaan. Maar die zijn nog in leven. Links zie je het middelste terras. En die kregen tussen de 20 en de 30 centimeter weer slip. Maar zelfs daar zie je bepaalde boomsoorten. Die ik normaliter associeer met moerassig terrein. Met name Kahikatea en Totra, dat zijn 2 inheemse soorten in de podocarp-familie. Dat ze toch staan te kwijnen. En dat had ik eigenlijk niet verwacht. Nee, maar kan het niet zijn omdat ook 20 centimeter slip heeft misschien niet een impact op de boom, maar wel op het bodemleven. En ook moerasbomen, die hebben natuurlijk toch een eigen biotoop. Dat zou zomaar kunnen, ja. Ja. Goed, hier is dit is op hetzelfde gebied. Ik vond het wel een leuke foto om te laten zien dat het na 3 maanden dat jonge deze wortels. Dus al wortels aanmaakt. Cabbage tree, is het monocot, zeg ik dat goed? In de grasfamilie, zit die? Ja? Monocotyl. Ja. Monocotyl, dankjewel. Ik spreek niet zoveel Nederlands meer. Dus die zit in die familie. Dus na 3 maanden toch doorgaat. Dat vond ik wel leuk om te laten zien. Goed. Massabewegingserosie, dat zijn dus die aardverschuivingen. Dit is een vlakbij de stad. Gisborne. Dit gebied stond al bekend dat het heel erg erosiegevoelig was. Dus de boer heeft een jaar of 25 geleden populieren daar geplant. Om dat te minimaliseren. Er komen nog wat andere foto's, maar wat je wel kan zien is hier onderaan in de foto. Dit hier. Dat het dus allemaal slip, wat zo erg vochtig was, dat het als een modderstroom naar beneden kwam. Ja. Ik zie ook overal bomen liggen. Ja, ja. Dit is dus de bovenkant. Een grafiekje met hoe dat normaliter in elkaar zit. Het is eigenlijk
noem je dat? Een ijskoos schep. Dat de top en de bovenkant, dat is een goede 4 meter, dat ingezakt is. En ja, dat het in één keer zo omdraait. En dan, dat je dan de boom daar bovenaan, dat die daardoor naar voren is gekukeld. Maar de andere bomen binnen deze aardverschuiving, dat die in principe vallen waar ze naartoe leunen. Ja. Dan zie je modderplekken en het is allemaal verschoven. Het is indrukwekkend. Dit is nog een andere. Dit zijn dan symmetrische kronen. Dit is naast een steengroeve. En dit stond ook bekend voor erosiegevoeligheid. En die zijn een jaar of 20 geleden geplant. Maar die zijn nooit uitgedund. Dus het zijn allemaal vrij dunne bomen. Pinus radiata is dit, uit Californië. 95% van de Nieuw-Zeelandse bosbouw bestaat uit Pinus radiata. In monocultuur. In monocultuur, ja, geweldig. In dit geval dus dat de bomen aan de zijkant naar binnen vouwen, maar de bomen in het midden, dat ze compleet willekeurig in de richting vallen. Het is net Mikado. Hè? Afhankelijk van hoe de grond beweegt en hoe dik de laag is die wegschuift en hoe dat draait, dan nemen ze de bomen gewoon mee. Ja, absoluut. Ja. We hebben oerbosrestanten en daar ga ik altijd heel graag naartoe. Deze is toevallig in mijn favoriete plekje, dat is 350 hectare. En daar staan hele oude grote bomen. En ja, toen ik daar doorheen liep op een weekend, dat je zelfs binnen een oerbos, dat je zulke soort erosie dus tegenkomt. Je ziet een scheur zie je lopen en de boom daar in de verte, die stond rechtop. Hè? Die stam was verticaal. Dat er toch zelfs als je 100% bomen hebt, dat het zelfs daar verschuift. Maar wel beduidend minder dan in de cultuur. Oh, absoluut. Ja, ja. Weideland is het meest gevoelig. En dan, dan daarna de monoculturen. Maar dat je inheemse bomen van een grote diversiteit, dat is echt het minste. En dat zie je keer op keer. Zelfde bos. Je ziet de scheur. Zie je hier lopen. En die gaat dan om de wortelplaat heen. En dit zijn grote bomen hoor. Dit zijn grote volwassen bomen. En het is hartstikke mooi te zien hoeveel verschillende wortels daar lopen. In allerlei richtingen. Ja. Wellicht een beter voorbeeld. Hier staan drie bomen. Genaamd Koi Koi. En ja, die zijn met z'n drieën een goede 3 meter naar beneden geschoven. Ja. Ik ga er niet vanuit dat ze omvallen. Ik denk dat ze genoeg wortelplaat hebben om daar verder te kunnen gaan. De beek loopt daaronder en vandaar de helling. Ja. De grote wortel die je daar ziet, dat is wel grappig, die is helemaal uit de grond. En er zat een rond gaatje in de zijkant van de grond daar. Ja. Mooi. Volgens mij hebben we een vraag. Oh. Ja, Willem, ik zag jou net kijken. Ja, er zijn inmiddels een tweetal vragen binnengekomen. De eerste vraag die is van Perry. En die heeft nog betrekking op een iets eerder gedeelte uit jouw presentatie, waarin je het over de grote hoeveelheden slip had. Ja. Waar is al dat slip naartoe gegaan? Dat ligt nu in de baai. In de baai, oké. Ja, honderden duizenden tonnen slip wat in de baai gaat. Ja,
Dan laat ik straks nog wat over zien. Ja. Dus dan, Perry, dan hoop ik dat het allemaal duidelijk wordt. Oké, heel mooi. Dan een vraag van Bas Poutsma. Die komt terug op de populieren aanplant. Ja. En hij vraagt zich af, had de aanplant van populieren geen positieve invloed juist op de erosiegevoeligheid? Of was dit weer gewoon te extreem? Doorgaans heeft het een goede invloed. En met name als ze dichter bij elkaar beplant zijn. En dat de wortelplaten elkaar overlappen. Ja, dus dan maak je een netwerk van wortels over je grond heen die dat vasthoudt. En jammer genoeg doen boeren dat eigenlijk alleen als ze het echt moeten. Want er was een onderzoek en dat vertelde dat er onder populieren 30% minder gras groeit. En als je schapen houdt en ander vee, dan gaat het om het gras. Wat ik graag zou willen zien eigenlijk is dat er een onderzoek is. Het gras onder populieren analyseert. En dat hopelijk zou zeggen dat de voedseldichtheid in dat blaadje gras onder een populier hoger is. Omdat er meer ondergrondse activiteiten zijn met allerlei andere microben en zodoende. Hogere kwaliteit van gras met een hogere voedingswaarde. Ja, precies. Andere bijkomstigheden dat schapen te schuilen hebben als het dan heel erg warm is in de zomer. Ja. Goed. Dankjewel, Bas. Hier is er nog een, dat is niet in het oerbos, maar wel een aardscheur. En dit is in een plantage. En hier zijn de wortels al de breedte van de scheur uit de grond getrokken. Ja. Dit is een filmpje, dus ik hoop dat hij het doet. Nee. Goed, gaan we verder. Nou wordt het echt interessant. Dit is wel een aparte bijkomstigheid. Ja. Hier zie je de scheur in de basis, de bodem van de stam. En de vorige plaatjes die ik heb laten zien, dus dat de scheur rondom de boom, de wortelplaat heen loopt. Maar af en toe... Schuift niet de hele wortelplaat, maar een gedeelte en dan trekt hij die stam gewoon... Dan trekt hij die stam inderdaad door midden, ja. En ja, dat is wel heel apart. Dit is een van die grote bomen waar ik heel graag naartoe ga, naar dat stukje bos. Dit is een inheemse boom genaamd Puriri. Dat is Vitex lucens. En die staan bekend dat het hout heel erg duurzaam is. En dat het ook vrij moeilijk is om dat te kloven en zo meer. In dit bos staan een heleboel voorbeelden waar de bomen met mooie rechte stammen, die zijn omgehakt. En dan zie je de stoppen nog, zie je nog staan. En dan 10 meter verder of iets, daar ligt de kroon, ligt nog. En dat is allemaal 100 jaar geleden gedaan. En die zijn, daar hebben ze allemaal hekpalen van gemaakt. En de lichten, een paar lichten nog stapels hekpalen in het bos. En die zou je in de grond kunnen doen, want doorgaans gaan die palen 60 tot 80 jaar mee. Ja, superduur. Je komt ze nog steeds tegen. En omdat het zo heel moeilijk te kloven, dat is wel leuk te vertellen. Het is moeilijk te verkloven dat ze een stalen wig hadden, die hol aan de achterkant zat. En daar deden ze dan explosief in. En sloegen ze die wicht erin, zandzak erop en aansteken. En dat ze zodoende dus die stammen door midden kloofden.
Op YouTube is er een filmpje staat daarvan. Een paar Australiërs die dat voor de lol een filmpje van gemaakt hebben. Dus dat kan je opzoeken als je het leuk vindt. Goed. Heel duurzame boom. Leeft heel erg lang. De omtrek van deze boom, 5 meter. Binnen dat gebied, er staan zoveel 7, 8 meter omtrekbomen. Ik gok van de jaren 600 oud. Maar goed, wat daardoor zo leuk is, omdat ze zo duurzaam zien, laten ze allerlei dingen zien wat er. Allerlei sporen laten ze achter wat er voorheen is mee gebeurd. En met deze kan je dus zien dat daar die scheur, die grote scheur die door het midden loopt, dat een oude is. En dat zodoende door een aardverschuiving wat langere tijd geleden is gebeurd. De laatste grote storm was 87. Dat was niet zo erg als deze. Maar dat is identiek dat er zoveel regen viel. Goed, dus je hebt een grote scheur. En nu met dit evenement, dat die opnieuw gescheurd is. Je ziet die wortel aanlopen. De foto in het midden is een close-up van die wortel aanloop. En je ziet die houtvezels die willen vasthouden. Foto hier rechts is dezelfde boom, maar aan de andere kant. En daar zie je ook een oude en een nieuwe scheur in zo'n hele oude boom. Ja. Ik heb een paar plaatjes getekend, zodat je een klein beetje kan zien hoe dat in de werk gaat. De foto links, dat je de bodem hier ziet, waar zeg maar de leemgrond is met de grond erbovenop. En dat een gedeelte van de stam weggaat. En zodoende dat je zo'n scheur krijgt. Dit is dan van bovenop met de stam in het midden. En dat de wortels van de stam weggroeien. En zodoende zou je kunnen zien hoe dat zo makkelijk zou kunnen gebeuren. Dat simpelweg de minste weerstand biedt in deze situatie. En dan kom je allerlei soorten voorbeelden kom je tegen. En dan vraag je je toch af hoe zo'n boom zich dan daarop reageert. En een heleboel, het gros van de bomen waar dat dus mee gebeurt, die staan dus gewoon nog steeds. Dus ze vinden wel een manier om zich staande te blijven houden. Dat is wel bijzonder, joh. Dat is wel apart, hè? Dat lijkt me, omdat die gronden. Nieuw-Zeeland is natuurlijk een heel apart gebied, ook gewoon ecologisch gezien. Er komen een hele hoop aparte soorten voor. Mm. Heeft het er de schijn van dat deze soorten zich aangepast hebben aan het makkelijk kunnen schuiven van deze grond? Dat de soorten die daar wat beter tegen kunnen. Ik denk dat dit soort erosie en met als gevolg de aardverschuivingen die we hebben, ik denk dat dat vrij uniek is in onze regio. Andere regio die hebben totaal verschillende bodemrotsen en dingen meer. Onze regio is vrij uniek met die leem en grauwakker verder ten noorden met zo'n laag wat zo makkelijk daarvan af wil glijden. Ja. Ja. Zijn het ook unieke boomsoorten van deze regio of komen die over heel Nieuw-Zeeland voor? Er zijn verschillende lagen. Ik kan even terugscrollen naar het kaartje van Nieuw-Zeeland. Zal ik dat uitleggen? Ja, goed, dat doen we. Gaan we even terug. Er zijn in principe drie verschillende regio's. En daarbinnen zijn een heleboel verschillende soorten die daar voorkomen. Er is een struikje wat Coprosma heet. En dat is
er zijn eigenlijk 60 verschillende soorten van door heel Nieuw-Zeeland. Of de Hebe's ook, de Veronica. Daar staat er bij mijn moeder eentje in de tuin. Er komen zomaar 76 verschillende soorten van dat struikje voor door het hele land. En ja, die zijn allemaal in kleine gebiedjes waar ze voorkomen. Drie regio's. Je hebt het zuidelijke regio. Daar komen geloof ik 8 verschillende boomsoorten voor. Met name. En dan nog een hele reeks struikjes. En dat zijn de grote notofagus bossen. Het heet geen notofagus meer, maar ik zou het verder niet meer verwarren. Iemand moet het zo nodig een nieuwe naam geven. En dan heb je de bovenkant van het Noordereiland. En die regio loopt door tot het midden van het Noordereiland. Daar komen een stuk meer voor. En daarboven. Dat je het subtropische gedeelte, laat maar zeggen, van Nieuw-Zeeland, waar nog meer bomensoorten voorkomen. Dus die puderie wat je zag, dat is eigenlijk het zuidelijkste puntje. Onze regio is het zuidelijkste puntje en dat zie je daar ten zuiden niet van. En ja, daarbinnen, het is heel erg gelokaliseerd. Ja. Dus nu zijn het überhaupt, alles groeit er. We hebben al inheemse soorten en een heleboel soorten uit God, Zuid-Amerika, Azië, ook straatbomen, Noord-Zuid-Amerika en natuurlijk ook Europa. Ja, het is van alles wat er groeit. Goed, scrollen we even terug. We zijn het bijna. Dat is toch een naar plaatje dit, hè? Die wil niet helemaal meewerken. Goed. Hier waren we. Goed zo. Nou, de eerste keer dat ik dit fenomeen zag, is met Jasper. Jasper, een goede vriend van mij. Dit is op de boerderij waar hij is opgegroeid. En zijn vader was lid van de Internationale Dendrologische Vereniging. Met een vriend van hem gingen ze de hele wereld rond. En deze allerlei verschillende reizen. En dan namen ze zaden mee naar huis. Toen dat nog kon. Want dat kan allemaal niet meer. En dit gebied was dus zo heel erg erosiegevoelig. En die heeft hij toen de tijd. Heeft hij een jaar of 80 geleden, heeft hij dat volgezet. En daar groeit echt van alles. Dus zo ook deze boom, dat is een sugar gum. Heb ik de Nieuw-Zeelandse eucalyptus-expert gevraagd wat het was. Er zijn zoveel verschillende eucalyptus. Het is heel erg moeilijk om dat correct te determineren. Er zijn 800 verschillende eucalyptus in de wereld, althans in Australië. Dus het is vrij moeilijk. Ja. Goed, de eerste keer. Deze twee foto's, het is dezelfde boom. De datum erboven. En ja, dat was de eerste keer aan de linkerkant. Dus de eerste keer dat ik dat zag. En mijn vriend die snapt nogal veel van bomen. En dat was dus onze conclusie. Dat vond ik zo frappant. Maar goed, dus dat we later naar terug zijn gegaan, een paar weken geleden, wat is dat, een week of 3 geleden, dat we naar terug zijn gegaan. En eigenlijk dacht ik dat die boom dus verder zou gaan splijten en dat je dan, dat die boom op de grond zou liggen en dat je hele mooie dramatische foto's zou kunnen nemen. Maar dat was dus niet het geval. Maar het is eigenlijk dus wel heel erg dramatisch, maar op een compleet andere manier dan ik gedacht had. Want als je een foto van verderaf, dit is dezelfde boom. Zo. En dat de boom dus nog steeds staat, maar een goede 10 meter naar beneden is geschoven. En ja, daar rechts zie je dezelfde boom weer. En daar beneden ligt de rivier en dat is een afgrond. En ja, dat het water langzaamhand continu
wat van dat grond meeneemt en dat dat de rivier afstroomt. Ja, maar ja, überhaupt nog steeds dat gewoon nog staat en dat het maar niet omvalt. Ja, de spanning op de stam is echt waanzinnig. Ja. Dus God, wellicht dat zo'n breuk in de stam de stabiliteit zelfs verbetert. Ja, de basis wordt wel veel breder. Ja? Hij kan die trekkracht om een veel groter dat denk ik basis wel. Verbreden. Ja? Ja. Ja. Maar goed, nog één. Dit is een van de enigen die wel neerging. Hoewel de boom nog steeds leeft. Ah, ik heb deze foto erin gedaan, omdat die foto links met al die gassen en met al die vezels, dat is een schitterende foto. En dat het dat zo gewoon nog steeds vasthoudt. Ja, maar dat je wel wat compensatie hout ziet. Hoe zeg je dat in kallus. Nederland? Kallus. Ja. Ik zie volgens mij aan de rechterkant van de scheur zie ik een rand kallusvezel. Ja, dat is hier. Ja. Ja. En dat dit weggeklapt is, maar dat die vezels wel allemaal nog zichzelf vast, hij is echt zo naar buiten is hier en zo is blijven staan. Dus ja, dat is wel apart. Goed, nou ja, en dan kom ik ze dus regelmatig tegen. Niet elke dag, maar ik kom ze tegen. Dus ik denk dat we van een patroon kunnen spreken, wat dat betreft. Ja. Goed. Ja, de conclusie. Wat hebben we ervan geleerd, hè? Nou, wat hebben we ervan geleerd? Deze foto, je ziet de kleur van het water. De kleur van het water is dus nog steeds zo. Iets wat minder. Fotootje links zie je slipafzetting. Je ziet bomen in het water liggen. En aan de fotootje rechts kan je zien hoe steil dat is. En dat die leemlaag die daar zo ondiep onder ligt en dat de grond zodoende in principe de rivier in gaat. Is die laag eronder dan wel stabiel? Want die is nou ook blootgesteld aan de elementen. Die is wel stabiel, ja. Maar goed, als die laag weg is, kan daar niks meer op groeien. Nee, dat is niet vruchtbaar. Nee, leem zelfs niet. Althans, dat zou afgebroken moeten worden op de een of andere manier. Om zodat daar iets op kan groeien. Dus zodra die toplaag weggespoeld is, hou je gewoon onvruchtbare grond over. Mm-hmm. Ja. Ja. Dit is een fotootje wat de Nieuw-Zeelandse bosbouw. hoe de Nieuw-Zeelandse bosbouw doet. Heel veel erosie. Een hele vallei wordt in één keer geveld. En het is, wat ik al zei, 95% is Pinus radiata en de rest is Douglas en wat andere soorten. Ja, na zo'n storm als dit dan zie je heel veel erosie wat daar in één keer gebeurt. Dus een van de dingen die ze zouden kunnen doen, wat de Canadezen doen, dat heet een coop systeem waar je maar bepaalde gebieden in één keer een bepaald aantal hectare, laat zeggen 5 hectare, mag je in één keer vellen binnen één vallei. Maar ja, de bosbouwsector is daar niet zo blij mee, omdat dan moeten ze de machines heel veel verplaatsen. Maar dat zou dus wel een goede manier zijn, omdat dan heb je meteen impact in plaats van een hele vallei in één keer. Denk je dat deze storm en deze veldslag ook veranderingen versneld? Dat is het toch? Dat hoop ik tegen, ja. Ja, ja, absoluut. Die bomen die in het water terechtkomen, die stromen naar beneden. En dit is een van de bruggen waar dan die boomstammen tegen de brug aankwamen en dan de hele brug weggeslagen wordt. En dat is in het landelijke gebied is dat desastreus, dat je dan niet terug kan. We hebben 20 bruggen in de regio zijn er weggeslagen. Ja. Zo. En de belangrijkste zijn nu gerepareerd.
andere tijdelijke oplossingen, maar deze die staat er nog steeds zo. Ja. Dus dat heeft wel een hele grote impact. Dan dat hout stroomt de baai in en tonnen en tonnen en tonnen slip wat de baai in gaat en mossels en allerlei andere schaaldieren wat daar dat verstikt en dat is allemaal weg. Ook daar is heel veel schade. Alle slip bedekt natuurlijk ook al het bodemleven in de zee. Al het bodemleven, ja zeewier en dingen life. Meer, ja, absoluut. Dit strand, het is 9 kilometer lang en dat ligt helemaal vol met hout. Ja. Niet alleen dennen, maar ook andere, wat er ook maar langs de rivier groeit. En de belangrijkste oorzaak is natuurlijk, we geven klimaatverandering daar dan wel de schuld van. Maar is gewoon onverstandig gebruik van het land. Absoluut. Zou jij, wij hebben hier ook in Nederland, zijn we steeds meer bezig met landbouw en bosbouw te verenigen. Dus boeren, maar dan ook met bosbouw. Ja. Zou je dat ook heel graag zien in Nieuw-Zeeland, dat ze dat meer gaan doen? Ja, absoluut. Ik denk dat we weg van die monocultuur moeten en een grotere diversiteit überhaupt hebben. Als er een dennenbastkever het land binnenkomt, nou, dat zou desastreus zijn. Die bomen die worden omgezaagd en naar de haven gebracht en de hele stam wordt in afgevoerd en de meeste daarvan gaan linea recta naar China en dan doen hun wat met het hout daarna. Dus als je duurzamere boomsoorten beheren. En wat bedoel je met duurzaam? Je kan van allerlei andere alternatieve soorten. Je kan cypressen, douglas, eucalyptussen kan je groeien. Ja. Met een betere kwaliteit hout. Is het vooral betere kwaliteit hout en bomen? Of is het ook de samenstelling en het beheer van het bos? En de weiden? Meer, ja. Ja. En dat je... zodoende meer een selectief bosbeheer doet. In plaats van het hele bos in één keer een monocultuur te vellen. Dat je hier en daar een boompje om de zoveel tijd eruit haalt. En dat je dan, zoals ik in Velpen geleerd, dat je naar de perfecte stam toe werkt. En dat je het uitdunt. En dat je naar een ideaal hoogwaardig product toe werkt. Maar het probleem is dat die dennen, duurt 25 jaar en dan heb je een grote boom. En het groeit als kool. Het groeit als kool, ja. Het is heel erg zacht hout. Dat is niet duurzaam buiten, daar kan je niet, een hekpaal gaat maar een paar jaar mee. En dat wordt in de bouw, wordt dat geïmpregneerd met chemicaliën om dat te behouden. Dus dat is des te meer een reden om alternatieve soorten te zoeken waar je dat dus niet nodig hebt. Maar goed, als je daar dus naartoe zou willen, dan zou je dus die meer duurzame bomen moeten planten. En daar gaat toch meer een jaar of 60 overheen voordat je daar aan toe bent. Maar ja, je ziet het, als je het niet doet, dan betaal je uiteindelijk ook een prijs die... Uiteraard. Uiteindelijk heb je, ja. Schiet jezelf in je voet als je het niet doet. En dit is wat er nu dus gaande is. Nu is het touwgetrek is begonnen. Er zijn de gemeentes, de regering doet allerlei adviezen. Dat de mensen die het land in die regio's bezitten... dat ze het anders moeten gaan doen. Het zijn nu nog adviezen. Ja. Is het proces ingezet om van adviezen ook wetgeving te maken dat het duurzaam verandert? Dat begint nu, ja. Ja, ja, dat is goede 18 maanden later. Het antwoord is, we moeten gewoon meer bomen planten. Om dat allemaal bij elkaar te houden.
zo goed als mogelijk. Puntje bepaaltje, het had nooit ontgonnen moeten worden. Het oerbos had in een groot gedeelte gewoon te blijven staan, omdat het überhaupt niet geschikt is om schapen te laten grazen. Wij hebben in Nederland natuurlijk ook echt wel problemen met onze bodem als het onder andere gaat over stikseldepositie. Jullie hebben hele andere problemen met je bodem, ja. Maar problemen even goed. Ja, en ja, net zo dringend en urgent als dat ze bij ons zijn. Ja, nou absoluut. Ja. Mooi. Ja, absoluut. Waren er nog vragen, Jan Willem? Jazeker, er zijn nog een paar vragen binnengekomen. Eén vraag ging nog over het slip. Ja. En ik weet niet of je de vraag helemaal beantwoord hebt. Dus natuurlijk heel veel slip is gewoon door de riviertjes, zeg maar, afgevoerd rechtstreeks naar de baai. Net als het hout. Maar de grote shovels die we zagen, die de slip, zeg maar, weggraafden. Ja. Hebben die het slip ook naar de baai gebracht en daar gedumpt? Nee, die hebben dat is naar een dichtstbijzijnd grasveld gebracht binnen de camping. Dus dat is niet zo, dat zou veel te ver rijden zijn. Maar daar hebben ze een grasveld hebben ze opgehoogd. Oké, duidelijk. Deze foto, dat er dus die stammen die zijn versnipperd. Hoe heet zo'n grote machine? Een top grinder in het Engels. Een tub grinder, een grote vermaalmachine. Ja, dat is zo'n composteermachine met hamermolens. Ja. Dus dan de trommel die draait rond en onder zijn hamermolens die precies, alles met een lopende boot erop. Ja, dat hebben ze dit vermaald. Biochar is een ander project waar ze mee bezig zijn. Wat goede uitkomsten zou kunnen brengen. Ja. Als boot en verbeteraar. Ja. Mooi. Verder nog vragen? Er waren nog andere vragen, ook best wel wat opmerkingen. Er ging een mooi gesprek vinden plaats over de Pinus radiata en of het wel duurzaam is. Daar heb je al het een en ander over verteld. Daar wordt over gesproken in de chat. Een vraag van Geert Schalken gaat over hoe uitzonderlijk is nu deze cycloon? Is dit iets wat heel erg zeldzaam is of komt het met regelmaat voor in jullie regio? We hadden een kleinere cycloon 3 weken daarvoor. En daardoor, de grond was dus al heel erg nat, verzadigd. En dat maakte deze des te meer erger. De laatste grote was in 1987. God wie weet wat ze dat zeggen. Ik denk dat we kunnen verwachten dat toch vaker gaat gebeuren. Nou, de wetenschappers zijn er nog niet helemaal over. Als je de klimaatextremen uitzet tegen de tijd, dan nemen de klimaatextremen niet heel erg toe. Maar de gevolgen van de klimaatextremen nemen wel toe. En dat zie je ook hier, dat eigenlijk is de regen niet het probleem. En het ook niet heel erg uitzonderlijk. Ja, ja. Alleen het verkeerde landgebruik zorgt dat de gevolgen zo catastrofaal zijn. Mm-hmm. Ja, dus absoluut. Dat geeft een vertekend beeld dat we de nadruk leggen op klimaatverandering. Maar eigenlijk hoort de nadruk te liggen op het landgebruik. En de catastrofale gevolgen daarvan. Ja, absoluut. Mijn 2 cent. Ik vind nog wel een hele interessante vraag van Joey Wegzijder. Die geeft aan in hoeverre wordt ook de lokale, de inheemse bevolking betrokken, zeg maar, in het beheer. Ik denk dat we allemaal het verhaal wel kennen van de Whanganui rivier, hè, die rivier die recht heeft, als ik het me goed herinner, in Nieuw-Zeeland. Oh, de Whanganui. Whanganui. Ja. Als het gaat om beleid maken. De Gisborne regio, daar wonen meer inheemse Maori's bevolking dan Europeanen, zoals dat heet. En die zijn goed georganiseerd. En die hebben heel veel inspraak over wat er nu gaat gebeuren. En die willen heel graag zien dat
veel van die gebieden. En als je kan herinneren, Land Use Class 7, dat die met name omgevormd wordt naar inheems bos, maar dan permanent. En zulke soort dingen, daar is nu dus echt het touwgetrek, gaat daar nu dus over beginnen. Ja. Lange duurs ben ik het daar helemaal mee eens. Dat is in principe de enige oplossing in plaats van een monocultuur. Ja. Ja. Oké. Dankjewel. Dat waren denk ik de meest belangrijke vragen die er in de chat gesteld zijn. Dank jullie wel voor het beantwoorden. Mooi. Dankjewel voor de presentatie. Ik weet niet helemaal hoeveel tijd we nog hebben, maar ik zou je graag nog een paar vragen willen stellen. Ja, ja, goed zo. Dan ga ik ondertussen de vragen de interacties starten. Want zoals jullie weten, voor degene die ETW of ETT hercertificeringsuren willen ontvangen, is het belangrijk om niet alleen 90% van de webinar online aanwezig te zijn, maar ook de volgende drie vragen te beantwoorden. Die gaan we zo meteen instarten. En dan kunnen die beantwoord worden terwijl jullie het gesprek vervolgen. Ja, Menno, waar ik heel erg benieuwd naar ben, en daar hebben we het net al heel even kort over gehad voor de uitzending. Mm-hmm. Hoe is de boomzorgscultuur in Nieuw-Zeeland? En wat kunnen wij van Nieuw-Zeeland leren, of misschien wel andersom? Nieuw-Zeeland. Met name beïnvloed door de Engelse boomverzorgers. Er is een groot gedeelte boomverzorgers in Nieuw-Zeeland Engelse komaf. En de reglementen dat historisch gezien vrij identiek is aan Engeland. Er is nog. Ik denk dat het eerlijk is om te zeggen dat Nieuw-Zeeland nog heel erg achterloopt wat Nederland betreft. Hoe bestekken geschreven zijn en veiligheidsreglementen en daarvan nog heel veel. Maar ook dingen als VPA en zo en hoe wij naar veiligheid kijken? Dat begint wel al hoor. Met name de Engelse systemen zoals Valid en QTRA, dat die gebruikt worden. Maar ook Track van ISA, dat gebruikt wordt. Ja. Ja, denk je dat met name in het openbare gebeuren in Nieuw-Zeeland, dat ze er baat bij zouden hebben als ze de ontwikkeling verder doormaken zoals wij in Nederland hebben met het schrijven van bestekken en aanbestedingen? En proberen een soort universele kwaliteitscontrole. Denk je dat ze daar baat bij zouden hebben als ze dat zouden organiseren? Oh, absoluut. Ja, ja, er valt nog heel veel vooruitgang te boeken wat dat betreft. Ja, en wat zouden wij van Nieuw-Zeeland kunnen leren? Oef. Anders gevraagd, heeft jouw opleiding in Nederland jou goed voorbereid op een werk als boomverzorger in Nieuw-Zeeland? Ja, absoluut. Nou, dat denk ik wel. Wat de basis soort kennis en dingen wat ik op de IPC heb geleerd. Absoluut. Sortiment in Nieuw-Zeeland is vele malen groter als wat je hier hebt. Maar de bomen groeien ook een stuk harder, omdat ze. Ja, er is een. Het groeiseizoen is langer met goede regen en een vruchtbare bodem. Dus dat groeit zo hard. De hoogste exoot in Nieuw-Zeeland is 82 meter, geloof ik. Zo. En de hoogste inheemse is 76 meter. 67, pardon. Draai het om in Engeland. dus met name die eucalyptussen zo hard groeien en dat de bomen een tikje groter zijn. Daarentegen is er heel veel ruimte. De grote bevolkingsdichtheid van Nederland ligt tegen de 500 aan,
500 mensen per vierkante kilometer. En Nieuw-Zeeland is, ja, is 15. En dat is een van de grootste redenen waarom ik daar woon. Het is lekker rustig. Ja. Ja. Ja, en dat je daardoor de ruimte hebt. Ja, doorgaans kan je je versnipperaar naast de boom neerzetten. Dus niet door achtertuintjes heet te slepen. Met je elite door de poortjes heen. Nee, dat hebben we niet. Nee, nee. Maar ja, wel groter. En dat je af en toe grote dingen moet vangen. Ja. Ja. Mooi. Goed. Dankjewel. Dan is dit het einde van het webinar. Dat was een eer, dankjewel. En we wensen je heel veel geluk op je verdere reis. Ja. Blij dat je hier bij ons was. En we hopen je nog een keertje te zien. Hartstikke leuk. Dankjewel. Menno, dankjewel. Goed zo. Dan sluiten we hierbij het webinar af. Prettige avond. Tot ziens.